Eens kijken of we de waterval kunnen vinden. Eerst hier een pad aflopen. Met al snel stromend water ernaast. Leuk uitzichtjes. Kijk. Gaan we weer verder. Het is wel een beetje smal hoor. Je moet geen tegenligger hebben hier. Bukken. Geen idee, allemaal water. Een donkere tunnel in. Even mensen passeren hier. Oppassen voor alle pijpen. Het is een kunstmatige waterval, hè? Het is geen natuurlijke waterval. Maar dan nog is het heel mooi hier. Gaan we weer een tunneltje in. Ik heb geen idee hoe ver het wandelen is hoor. Uitkijken, weer naar beneden stappen, op de keitjes. Er wordt een hoop geborrel. Kijk, hier loopt ook allemaal water doorheen. Dat doen we allemaal omdat het geen echt natuurlijke waterval is. Het is hier wel mooi groen. Daar komt het vandaan. En dan lopen we daar weer verder. Sendero La Cascada. Het is hier wel prachtig. En daar loop je dus doorheen. Moet ik even kijken of het lukt om zo te lopen en ondertussen toch te filmen. Ik was niet van plan om neer te gaan. Het makkelijkste is hier gewoon blijven lopen, denk ik. Gaan we even hier naar de zijkant. Hier ziet het er iets droger uit.
Maar je hoort overal al water. Kijk eens. Kijk, daar is die. De waterval. Nou, mooi of mooi? Dus dan gaan we zo meteen nog even verder naar boven lopen op het trappetje. Zodat we er dichterbij komen. Maken we nog een paar mooie foto's. Maar je ziet dat het hier prachtig is.